met parlementariër Mahinder Joggi. Tevens waarnemend fractieleider van de VHP, Mahinder Joggi, spraken wij over hetgeen de VES stelt. En dat is dat wat nu Suriname meemaakt ongekend is, dat de twee monetaire autoriteiten in deze, de Centrale Bank van Suriname en het ministerie van Financiën, duidelijk afstand nemen van hun verantwoordelijkheid en elkaar via de pers bestoken. Dit gedrag en de uitingen zijn schadelijk voor het vertrouwen in deze twee monetaire autoriteiten en niet bevorderlijk voor een stabiele koers. We voeren nu naar het volgende vraaggesprek met beelden van Raj Mahango. Kunt u zich hierin terugvinden voor wat de VES stelt? De VES heeft deels gelijk. Ik kan mij terugvinden. Wij zitten in een diepe crisis als land en daarom ook dat wij als parlement ook hebben gezegd die vrijdag van regering, laten we meer ruimte nemen om zaken verder te bespreken, te onderzoeken, met elkaar in overleg te treden. Dat is precies wat wij hebben gedaan. En die hele polemiek in de pers tussen de voorzitter van de commissie en een afgevaardigde van de centrale bank en omgekeerd, dat is niet goed. Dat leidt tot paniek in die samenleving. Dat leidt niet tot geruststelling in die samenleving. Dat leidt tot verlies van vertrouwen in die samenleving. En al deze dingen kunnen zich manifesteren in één ding. En namelijk dat de koers verder gaat stijgen. Er is rust nodig op het financiële vlak en front. En iedereen moet een bijdrage daartoe leveren. Dus het is niet onterecht wat de VES heeft geconstateerd. Deze zaken moeten binnenkamers hard, al gaat het hard aan toe, moeten binnenkamers goed besproken worden met één belang vooruit, in het vooruitzicht. En dat is, hoe kunnen wij de koers stabiel houden? Want ook de verwijten die worden gemaakt door de centrale bank, toch? Ook dat zou niet publiekelijk moeten gebeuren. Toch? En wij moeten ons niet proberen schoon te pleiten als collectief of als individuen, alsof autoriteiten, maar wij willen moeten samen gaan naar een oplossing voor die crisis die er heerst. En dat is belangrijk, want terecht kan ook die vraag gesteld worden, toch? Je hebt OMO's uitgegeven, je hebt 2,8 miljard rente betaald. Bij het uitgeven van die OMO heb je gezegd, ik treed niet in discussie met geen enkele autoriteit via de pers, maar ik geef u mijn eigen mening. Bij het vaststellen en het nemen van besluiten bij de OMO was er één gouden regel, en dat was namelijk dat er te veel middelen zijn in die samenleving en wij willen dat terugbrengen. En overliquiditeit in die samenleving zorgt ervoor dat mensen gelden anders gaan besteden en dat die koers naar boven gaat. Nou, nu heb je 2,8 miljard alleen aan rente betaald. Dat betekent dus dat je ook zoveel geld of meer heb getrokken vanuit die samenleving om af te roemen. Maar wat heb je gedaan uiteindelijk? En als dat niet zo is, dan horen wij dat wel. Wat heb je uiteindelijk gedaan? Je hebt die inleg teruggegeven. Je hebt ook die rente teruggegeven. En alles is teruggegaan naar die samenleving. Of het naar de bank is, of rijke mensen zijn, of wie dan ook. Het is teruggegaan. Wat heb je dan gedaan? Heb je afgeroemd? Of heb je meer geld gecreëerd? Ik denk, als het zo is, heb je meer geld gecreëerd. Maar als je meer geld hebt gecreëerd, dan gaat jouw gouden regel vanaf het eerste moment niet op dat je bezig bent af te roemen. Omdat jij hebt gezegd, te veel geld in die samenleving gaat leiden tot koersstijging. Nu heb je bijna twee keer zoveel geld teruggepompt in die samenleving. Is dat de oorzaak van die koersstijging? Bovendien, van wie is het geld? Dat is betaald aan de verschillende mensen die hun geld hebben belegd. Is het geld van de staat? Is het geld van de centrale bank? Als het van de centrale bank is, is het van de staat? Van waar heb je dat geld gehaald? Wie heeft jou toestemming gegeven om tegen zulke hoge rentes geld uit te zetten? De normale gangbare rente is 17%, 18%. Hoe kom je naar 80%? Wie zijn de mensen die allemaal hebben ingezet? Hoeveel heeft wie ingezet? Die overheid, die transparantie, die duidelijkheid is gewenst. En dat moet gegeven worden aan die samenleving. Nogmaals, ik treed niet in polemiek met de centrale bank of met wie dan ook.
Maar ik stel deze vragen voor mezelf als parlementariër. Maar ik help ook die gemeenschap om na te denken. Om in die vragen te stellen. Maar ik help ook die centrale bank en de monetaire autoriteit, de minister van Financiën, om na te denken wanneer die vergadering in de volgende setting doorgaat. Willen we dat weten? Wie heeft correct gehandeld en wie heeft onjuist gehandeld? En wat staat tegenover wat? En daarom stelt de VES verder, heer Jogi, om een eind te maken aan het gedrag van de twee monetaire autoriteiten vergt leiderschap. De president dient op te treden en leiding te geven. Indien dit uitblijft, zal de zaak verder escaleren en zullen wij niet komen tot financieel-economisch herstel en zal de verarming verder toenemen. Wanneer de VES zo stelt dat de president nu meer dan ooit leiderschap zal moeten tonen, moeten we gaan twijfelen aan de leiderschap van de heer Santokhi? We moeten niet gaan twijfelen aan de leiderschap van de heer Santokhi. We moeten zaken wel in perspectief bekijken. En de regering wordt gevormd door, dat zegt de grondwet, de president, de vicepresident en de raad van ministers. Dat is de regering. De regering is niet meneer Santokhi alleen. De regering is niet de vicepresident alleen. De regering is niet de ministers alleen. Samen, alle drie componenten, de president, de vicepresident, vormen te samen met de raad van ministers de regering. Dus, de president moet leiderschap tonen. De president kan leiderschap tonen. Maar in Suriname zijn er omstandigheden waarmee de president degelijk ook rekening moet houden. De president kan gebruik maken van zijn executieve bevoegdheden om inderdaad die leiderschap te tonen. En ik hoop dat hij in de tweede helft, waar hij zegt er komt een ander spel, dat hij in de tweede helft inderdaad die richting opgaat. Toch? Maar dat leiders inderdaad moeten leiden. En hier hebben we donderdag, zijn we kritisch geweest, meneer Gayadin, meneer Sharwan, mijn persoon, we zijn heel kritisch geweest. En ik heb zelfs gezegd aan die president, begin het voorbeeld te geven in je eigen huis. Begin die daden te stellen. Het is niet aanvallend naar die president. Misschien zullen mensen dat denken en gedacht hebben. Het is ondersteunend naar die president. Geef leiding. Maak waar. Want u staat hier als president zaken aan te geven in het parlement. En morgen en overmorgen, wanneer de dingen niet uitpakken zoals het moest en beloofd en gezegd, dan gaan mensen u verwijten, president. Dus daarom hebben wij gezegd, zeker is, zet het mes in, daar waar het mes ingezet moet worden. Begin ik in eigen huis. Dus wanneer ik zeg, begin in eigen huis, heb ik niet gezegd, stop daarna. Die leiderschap moet inderdaad getoond worden. Ik heb met een coalitieparlementariër ook gesproken, heer Jogi. En hij zegt, de president trekt te vaak een fluwelen handschoen aan. Klopt dat? Nou, de president, het is des presidents om te bepalen welke handschoen hij aantrekt. Het is niet makkelijk voor de president om het land te besturen met alle problemen. Het is niet makkelijk voor de president om het land te besturen met een regering, met een coalitie, waar we duidelijk verschillen hebben in omvatting, in denkwijze, in doelen, in cultuur. Het is moeilijk. Daarom zeg ik, hij kan gebruik maken van zijn executieve bevoegdheden, maar hij moet ook rekening houden met de dagelijkse realiteit. Maar hij heeft ons beloofd dat hij een andere tweede helft zal spelen met zijn team. Ik hoop dat wij die inderdaad die tweede helft zien, waar zijn leiderschap sterker naar voren komt, de besluitvorming sterker naar voren komt, de daden die gesteld worden sterker naar voren komen, de doelen, maar ook de resultaten van de zaken die gezegd worden en beloofd worden, dat die meer manifest naar voren komen, zodat het volk inderdaad gaan zeggen, Tjan, ik geef hem een thee, maar nu ik haar een theepje zo. Want dat hebben we ook gevraagd aan die bewuste parlementariër, heer Jogi, en hij zegt, die samenleving moet niet vergeten dat in feite, hoe het ook toegaat in het land, het ligt aan de president. Klopt dat? De president is president. De president is executief. De president ontleent zijn bevoegdheden aan de grondwet. Maar de theorie, dat is de grondwet welke de grondwet aangeeft.
De praktijk is de realiteit van de dag. En het is wees van de president om te besturen de realiteit van de dag in acht nemenden. Ik hoop dat hij in de tweede helft, wat dat betreft, meer concessies kan doen. En wat zal dan de rol worden van het parlement en van jullie bij de tweede helft? Wij zullen kritisch zijn vanaf de eerste dag. Mensen die mij gevolgd hebben, ben ik kritisch geweest. Daar waar ik de regering moest verdedigen, heb ik dat gedaan. Daar waar ik kritisch moest zijn tegenover ministers, heb ik dat ook gedaan. En dat is de rol die wij zullen vervullen. Zeker ik zal die rol vervullen om de president kritisch te ondersteunen. Zaken aan de orde te stellen, mijn inziens, niet juist zijn, niet genoegzaam zijn, anders moeten. Dat zullen we blijven doen. Ik heb vandaag ook met meerdere parlementariërs gesproken, heer Jogi. En wat ze aangeven, dat zij toch heel veel, niet heel veel, maar dat ze toch wel momenten hebben van teleurstelling in die regering. Dat heeft iedereen. In dit leven hebben we niet altijd dingen die wij wensen. In dit leven heeft ieder mens momenten van geluk en vreugde, maar ook momenten van minder geluk en minder vreugde. Maar ook momenten van teleurstelling. Wanneer we 600.000 mensen hier hebben in dit land, kan het onmogelijk zo zijn dat iedereen tevreden is over wat de regering doet en over wat de president doet. Dat is een stukje realiteit waarmee wij rekening moeten houden.